bos met het koninghert en zijn lakij is Harry Haase. Soms als ze spul, meestal is het goed. Dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert en Harry Haase. La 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 la, hoppa. Ik kom er aan, koninghert. Joet is een speciale dag voor de stiekelbaren. Want het is jest en de koning zo van zijn jongen. maar gauw die holtje in, sliep maar, liet ze sloegen barig. Ja, koninghert? Ah, Harry, zoest u mijn kroon even poetsen, jongen, zodat er weer klimket en glinstert en zo? Ja, ik ga de poetsdoek al leer. Ah, mooi. Zo, Harry. Maar wees er vol voorzichtig mee, Ja, hè? verstels, koninghert. Ja, ik ben zo voorzichtig als een haze. Ja, zeg maar hoe keurig. Ja, grapje vanzelfs, ja. Ik zet de kroon heel voorzichtig down. Keurig, hopla. Ha, ja. Nou, dan ga ik nog maar even oefenen, Ja. hè? Sjen, hoe kon dat veske ek alweer? Kroep maar gauw die holtje in. Het begint te stormen, Harry. Ah, fijn. Lekker fris op mijn kop. Nou, Ja. ik ga in een warme keuken maar in, hè? Dan ging ik daar verder mee oefenen. Ja, prima. Ik zwaag je hier voor alles. Ja. Geweldig. Oh ja, hier is de stik warmer. Wat is het toch een jestige tijd, hè? Ja, het past wel mooi bij mijn liedje, hè? Dus even zeggen, hoe kon dat ook alweer? Jer de Rijn en Hudde Wien. Oh ja, Jer de Rijn en Hudde Wien. Kroep maar gauw die holtje in. Oh, Harry. Snotterage. Oh, wat gaat het tekeer, de boeten. Ik vaar je haast voort. Het is Harry, waar haast de kroon? Oh, de kroon, die stiet op... De haast de kroon toch net poeten stilitten op de tafel? Nee, vanzelfs net. Die stiet nog op een stoel. Ja, op een stoel, ja. Ja, maar toch net poeten op de stoel, waar de wien waait en alles mij neemt wat er op zijn paard komt? Nee, haha, grapke vanzelfs. Ik voel je even krikkelen, hè. De kroon, die stiet in een kast. Ja, efter een dwarken, ja. Oh. Efter een dwarken in de kost. Ja, juist, ja. Nou ja, dan zal dat daar wel veilig wezen, hè? Ja, inderdaad. Ja. Weet je wat? Ik zal van de vissergiet even zien. Ja. Even controleren, hè? Ja. Oh, snattergaasje. Oh, wat een bende en wat een troep. Oh, nee. Oh, hier ik de kronen maar in een kastdeel zetten en efter een dwarken. Oh, maar nee dus. Maar rustig, Harry. Want ik ben Harry Haze en ik ken alles. En ik ben een super goeie speurder. Ja, oh, koningskroon. Oh, joe, koningskroon. Oh, wat best doen nou? Oh, koningskroon. Ik roep maar gauw die...
Volgens mij is het rustig, Boppe. Ja. Ik herken geen meer. Harry, binnen de Stiekelbargen er al? Harry? Nee, nog net. Want de Stiekelbargen die binnen heel stadig. Ja, want dat komt... ze binnen haast in wintersliep. Ja, dus die binnen heel sloeg. En die doen stapke voor stapke. En ja, dus... Oh, hallo, Stiekelbarg. Oh, kim maar voetje. Heel zachtjes. Ik denk dat de Stiekelbargen zal wel komen, hier, Harry. Ja. Goeiedag. Wat is het hier een bendesis? Ja. Nou ja, ik denk dat de Stiekelbargen zal wel komen, hè? Ja. Dus, jou mij de kroon maar. Hm? Juist. De kroon. Ja. Oh, bedankt, Stiekelbaartje. En dan is hier de prachtige, mooie koningskroon. Ja. Mooist. Prachtig, ja. Ja. Hier de Rijn en de Wien, kroep maar gauw dien holsje in. Sliep maar, liet ze sloegen barig, sliep toon maar in warm wien. Oh, koning Heg, dat is prachtig. Ja, koning. mooi, hè? Oh, ja, mooi. Ja. Oh, en de Stiekelbargen vind ik mooi. Ja, dat is ook gek. Ja, oh, nog een keer. Ja. Hier de Rijn en de Wien, kroep dan maar dien holsje in. Sliep maar, liet ze sloegen barig, sliep toon maar in warm wien. Oh, ja, leuk. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.